happens when you train like Floyd Mayweather. Organizers are like Mayweather. They never not training, you know. And I think that these are the people again that we should be looking to follow in these times. But you dropped the mention of the House Party app. Mike, are you on House Party? You use it? I just found out about it. I got the cool people in my life helped me to what's new. The two apps I'm most interested in right now are House Party and there's an app called Combos that allows me to speak directly back and forth with people. That's a lot cooler than sometimes Twitter or stuff gets lost in translation. But you know, I'm still over there tweeting with the angry moms and dads. Shouts out to the old. I think about where activism was on this issue in particular when Ferguson happened, and looking at it now, and it's while you know there was definitely a lot of positives that came out of Ferguson, particularly the Black Lives Matter movement. Seeing the level and the difference is that you know clearly there was a lot of lessons learned there, and they've applied them now, and so there it definitely seems much more cohesive, and that's been impressive. What has impressed you about what you're seeing, especially from these young people who really have seemed to seize this moment? What I've seen be most beautiful about this time is kids have the ability to adjust and move and be like water. They're truly plotting, planning, strategizing, organizing, and mobilizing. The skateboard kids came in. Usually you would see in the 60s, black people look like me. We'd make public protests. We'd get our heads split open. Sympathetic whites and allies and people who truly believe in freedom, justice, and equality entered the stage. Now, not only are you beating black people, you're dragging off white people. Like, and it became a tapestry, a unified front to give us our most basic civil rights and acknowledge our human rights. That tapestry is happening again, and it's happening in a bigger and better way. I was talking about those skateboard kids. I saw those kids first come in as defenders. When police were hacking with people with batons, they held up the skateboards to protect them. Most kids who skateboard, my kids skateboarders, most skateboard kids in the South don't look like me, right? But I saw the skateboard community literally come in and save protesters from beatings, and then they got really frisky and they started attacking back. And I was like, this is, although I don't want violence in the streets because those kids deserve to grow to be adults without being soldiers against the state that their parents pay taxes to. It impressed me that the proletariat showed government that you work for us. And in this moment, we are exercising our right to make public display of the evil that is happening. It makes me proud that I live in a country that promised equality, rarely giving it to people who look like me. People who don't look like me. Maar je kan ook gewoon op mijn, je zit in de party toch? Dan moet je gewoon op mijn naam klikken en een uitzending bekijken. And I think anybody who's watching has noticed that it's not just black people who are out here protesting. No, it's a tapestry. En dan moet jij even abonneren. Begrijp je? The Amish. Yeah. Wasn't that crazy? I didn't even know the Amish saw the news. 591. I was thinking, who told them? Right? I was like, I didn't Thank you. I was so impressed though. I was so thankful. My heart was filled with joy. Yeah, so you're seeing all these different types of people that you never thought this issue would resonate with them. It kind of reminds me of your music. Your music is unapologetically pro-black. Unapologetically, right? Absolutely. But yet, when you look at a Killer Mike fan, Kijk ze allemaal naar mij toe it's komen dan. across weet je dat ik lijk ben of zo? section of people. Why do you think your music is able to resonate that way, despite the fact that you are also clearly talking to your people? Yeah, I'm proud to be me. I like black people. I'm not making no excuses. I'm not making apologies. Entrepreneur. I love us. I am in love with us. And because I love me, it has nothing to do or affecting my love of others. I have a very good friendship with East Indian cousins, Raj and Neil. They own the store right next to Walters on what's happening. So if you're from Atlanta, you know about Walters. If you're a big guy from Atlanta, you know about, the store right next door. These guys have always just been good to me. Raj went to India. He came back, brought my wife incense, these beautiful little elephant characters. He's proud to be Indian. I've learned about being Indian from my Indian friends. When you're truly who you are, how could you be offended? How could you not love it or like it? Like, man, I'm a part of the original people on Earth. I'm from the continent that birthed all humanity. I think when you wear that proudly and unapologetically, and not from a place of needing someone to be below you,
There's no reason for people not to like me. I like you. Ben jij dat ook? I got plenty of heroes lekker that don't look lekker like man. me. There's Samir a Amraoui. John Brown on my wall in my basement. Welcome in the stream, my brother. He's a hero. He doesn't have to look like me. You know what I mean? But I Wassalamu alaikum. who look like me aren't great. I didn't say good. I didn't say good enough. I didn't say equal. I said great. I'm from a Marokkaan. And if you can't accept that, then maybe I'm not for you. But I believe that because I am simply who I am, I believe that gets accepted. Because you know what? I remember being on the tour bus, and I'm on there with a bunch of Northeasterners because my rap partner, a white guy from Brooklyn, and jij hebt deze kind ook, swamp people, and everybody's laughing, and I come up and stand to the front. And I look at it and I start smiling and I look at the room and say, I got more in common with them than any of y'all. And I just walk to the back. Ik heb 2 kijkers staan er. 3 Because kijkers. it's the truth. I'm a southern boy. My grandparents from Alabama and rural Georgia. I grew up more like people on Don't forget to leave a like, guys, subscribe if you're new, hit that notification bell because that's important. People identify with Importante. me because I'm your typical American. Killer Mike. Oh, that's his name. And I have some special things. I'm not going to deny that I'm special. I'm the smart kid, went to Morehouse, had an understanding of some cool stuff. I married a beautiful woman, that helps, But I think that ultimately what resonates with people is that I'm a regular guy. One of my best friends in the world is a white guy from Brooklyn. So I think that people understand that I have the ability not to look past your race or ethnicity, not to look past who you are culturally, but to look at it and love it and learn from it, without wanting to co-opt it or be it. What you're talking about, in a very succinct and Jamel, sport way, journalist. Really allyship, and that's been a word that, you have a lot of. It sounds like you have a lot of really great allies that are in your life. Now, in this moment, I've gotten the question constantly. I assume you have too, about how to be an ally. What do I have to do? Right? I've had so many conversations with white people, like really good friends of mine, in the last 2 weeks. Where all right, guys, I appreciate your enthusiasm, but hold on a second. But nevertheless, that being said, is that what would you say to somebody Yo, Brent, who wants what's to up? not only be an ally but be a good ally? You want to be a good ally in this. Welkom in de stream, Brent. Don't forget to leave a like. Niet vergeten blauwduimpje achter te laten, jongens. On a ground level, Bedankt. Dankenschön, dankenschön. Electrician, you're a plumber. Grab one young man who doesn't look like you, a young woman, and teach them that trade. Yeah. That's allyship. Allyship isn't just throwing the money, but if you got the big money, put it towards somewhere, but on a very real and basic level. My son had an accident with a man named Keith. I bought my son a car. My son Malik, with a very pretty girl in the front seat, rear-ended this guy. Calls me. I pull up to Keith and the police officer. I say if he'll allow me to handle this privately, I just don't want to call my insurance company because, I had just gotten in an accident, so I drive fast. My son, Keith, in good faith, gave me the opportunity to do that, and me and this man became friends. I'm literally friends with this white man who told me about Atlanta, pre-white flight and desegregation, who's taught me about fatherhood and the importance of presence in your child's life. That doesn't happen if we're not open for it to happen. So an allyship with white people doesn't have to be an organization that saves the world. But you do have to do what me and Keith did. You do have to, on blind faith, trust someone who doesn't look like you and allow that person to educate you. So an allyship is not just calling your black friends saying what I do. It's going to black organizations that might be local and saying what am I doing. It's calling your friend and saying, what's the next thing you're doing? Ja, toen hij boos op je was, toen hij toxic was. Doesn't mean you get to go to the black people meeting, but it does mean that they say I'm going to feed people on Skid Row. You show up, and you show up with empathy and care, and you do it. And I'm going to tell you, we need doctors in that space. We need lawyers in that space. We need legislators in that space. We need the people who are really empowered to be in that space because there's some things that need to happen on ground level that once the grassroots people have gotten it here, there needs to be money put behind these things. A lot of the problems that we have now that are erupting could have been solved in 96, 2006, 2016, and all these other years, but we chose not to because we trusted the right thing's going to happen. Right thing's not going to happen unless we make it. And after that, you have the potential to truly be brothers and sisters. You have the potential to be past Wacht even jongens, ik ga even wat doen, ik ben zo terug. cultural, national, religious markers
evict the fact that I know that I'm talking and I'm with a human being, and at our very core, past any physical difference, my job is to honor the soul of that other human being. So there's no need to have allies because I'm not at war. I truly have a brother and sister. There's no need to have an ally because there's no threat of war. I refuse to send any 18-year-old boy or girl off to die. And that has to be something that's much, much deeper than policy, much, much deeper than the human condition in the last 500 years. We have to get back to that. So that's my humble opinion. I don't know, where that takes white America, but I hope we stay standing up, fighting together. Mike, we've been having this great conversation, and a lot of people watching, they probably want to know, because again, these things happen in flashes where 1 minute we're talking about this, everybody's fired up, everybody's willing to do things, and then the next minute the momentum dies. So how can the people who are watching now, how can they keep this conversation, this action, this momentum going? Take this conversation, get 8 to 10 people around you, your neighbors and people who live within 10 square miles, and start to see what you can do to affect. And then connect with other people that may be in closer proximity, 30, 40, 50 miles, even another city or places that are doing it right, or that are doing it right in other places. Connect with those people and just if all of us do a little, no one has to do a lot. If all of us do a little, if all of us pick a little to do, no one will have to do a lot. That's a word right there. If we all do a little bit, nobody has to do a lot. Has to do a lot, absolutely. Nobody has to do a lot. Mike, I have enjoyed this conversation like I enjoy every conversation with you. I can certainly talk to you. Yes, it is mutual. The mutual respect and love of society right here. Thank you, and more importantly, thank you for everything you do on the ground. I mean, so many people. I mean, I knew that you tell the truth the way it needs to be told, but a lot of people during this time of crisis have been exposed to you and understand that. I mean, you really are for the people. This is called We the People. This is you all day long. So thank you for all the work and all the inspiration, all the words, everything that you're adding to this conversation, and more importantly, to this action. With that said, we have to say goodbye, but we don't have to get out of here just yet because I'm gonna toss this on to my brother, Van Jewel, who can take it from here. Jamel and I, we spent the past hour, we've been talking to Killer Mike, we've been talking to Elaine Welteroth. We also got a chance to see that amazing video from Lil Baby. Jamel, what did you get from your conversation with Killer Mike? And more importantly to me, what do you make of this moment that we're in? One thing you can always expect from Killer Mike is blunt honesty. I think that's why people look at him as a really credible voice right now. He's honest about what he knows and honest about what he doesn't know. So I think when you have those elements, that's going to always make for a pretty good conversation. I'm with you. I mean, naar at the same time as naar de drama daar bij jou. It's also a little bit surreal in terms of what took us so long to get here to make sure that we're not always starting from ground zero every time we have to have a significant conversation. Why do you think it's different? Because I mean, there have been videos before, and yet people still now help me understand what's different this time. Dat is een film die op radio zit. Two things that I think stood out about the George Floyd video. One, there was no yeah but. And granted, in my mind, we've seen videos where there was no yeah but people nevertheless invented a yeah but. But in this one, there really wasn't one, even if you were Stretch Armstrong trying to stretch and find one. There just wasn't one. Hey, maar ik vind het wel heel saai, man, dit. Ik weet niet wat de fuck... Stuck with me is the look on this officer's face as he was kneeling on George Floyd's neck. It was so Captain America daarvoor gaan ze van de as if this were Thursday. And he showed such little emotion, remorse, any emotion you want to name. He didn't show any of that as he killed a man in the middle of the street with bystanders looking on. So I think that situation, coupled with the fact we had already been reeling from Ahmaud Arbery, we had already been reeling from Breonna Taylor, and even though the situation wasn't fatal, there was definitely a storm of frustration at what happened with Christian Cooper. So allemaal leads us to this moment where finally even the most adamant naysayers who wanted to pretend as if this wasn't a structural problem, what could they say?
I mean, there was nothing else that could be said, and I think everybody who was already fed up decided now is the moment, now is the time. The world has slowed down because of COVID-19. If we are going to address this, this needs to happen now. I've never seen 20, 30 million white people asking black people for leadership. That's Get free PUBG, Prime Plus, get free I don't know, UC Google Cash. is a powerful tool. I don't know. I'm realizing now, though, that this is an honest question. How do you think that we as African Americans and our allies can rise to meet a moment like this and actually accept the fact that we may actually have a couple million new allies, and how do we deal with that? That's new for us. I'm glad you used the word leadership because there's a difference between us being put in a leadership position and us being put in an educational position. The educational part, we are long past, right? Ik ben met die tijgers. Educating anybody else about race. We're not here to soothe you. We're not here to make you feel better. Doe niet tagen als je pussy bent. And it looks different depending on how you want us to take that leadership. Certainly, we are accustomed to being voicing these issues. We're accustomed to setting an agenda. It's fine if we continue to lead in that direction. I think what we're looking for is if this were, a relay race, we want to pass the baton, and we want you to be able to say, okay, here's what we've been feeling about this issue. Here's what needs to happen to change it. The other part of this race is that you got to be willing to run it just as hard and as fast as we are. Because if you're not, that's why we remain stuck in the flying pattern that we've been in for hundreds of years and decades as we've tried to reconcile this issue. So we have to figure out what is the most useful way of allyship. We see a lot of people throwing statements around. We see a lot of people throwing money around. We need that to be a focused effort, and more importantly, to be vocal about it. I can't take any more double-sidedness. There can be no more other-siderisms, if I may make up a word, meaning that you give over here, and you're a company that is like, yeah, Black Lives Matter, except for in my boardroom, where they don't, or except for in my organizational chart, where they don't. So I'm done with that, right? That's great. Charity's great. Charity doesn't change structural racism, right? What changes it is when you actively look in your building and ask, why aren't there more Black people in this building, in this boardroom, in this system? So the allies that we have, what you can do, change the structure and culture of your companies, of your businesses, of wherever it is you have influence. Start there. The thing I try to tell people is, it puts us in a no-win situation. I want white sisters and brothers to be better educated. Waarom voor jij mij getoeterd, man? Jij hebt mij getoeterd wanneer ik jou niet getoeterd heb. The reason you pay tuition is because it's costly to educate. Tutor voor tutor mag niet, man. Het is cultuur tutor. Educate me. Ja, het is cultuur tutor. Daarom ik tutor alleen natuurlijk. Alleen Turk tutor. Alleen Turk tutor. Turk weet wanneer ik tutor gebruik, Turk. Gebruikt wanneer jij goed Turk kan praten met tutor. Ja, tutor is belangrijk wanneer Turk tutor. In America is just as complicated as Russian. And you want me to teach you that in 5 minutes. And also, if I make you feel bad about it in any way, now I got to be your therapist too. And like you said, soothe you or whatever. That's got to stop. I would love for somebody to come to me and say, I made my whole family watch the 13th and read the new Jim Crow and read White Fragility, and we had a question on page 52. Now, hey, we can have that conversation all day long because you're doing your homework, but don't flop on me like you never heard of Google. If you wanted to know about cryptocurrencies or whatever, you find that stuff out before any Black person ever heard of it. So I'm sure you can educate yourself about anything you want to know. I have to say something to you because I've never gotten a chance to talk to you. I feel like I know you because I'm such a big, mad, crazy Standards fan. But I love you to death. I just am so proud of you. I'm saying proud of you almost as Patrick. I am so proud that you exist. Where do you find the strength to continue to do what you're doing and say what you're saying, even in the face of opposition, to the point where now the whole world has to listen to you? Where did you find the strength when they weren't listening? I guess maybe this is just part of the Black woman's condition is that we don't know any other way. And most of us, I come from a line of Black women who were just like this. My mother's like this. My grandmother was like this, where it's the old phrase we've all used as Black people, making a way out of no way.
And Share nice, scream man. until they hear you, you know. The opposite of that is what? Is that I can't even afford to do that. I don't know any other mode but to fight for what's right, but to try to stand on the right side of history, but to speak for people who don't have a voice or a platform as large as mine, because somebody did it for me. What advice do you have for people who want to have these conversations, maybe not as well spoken, not as well read as you might be, but who really are sincere and want to have a conversation? I think you have to start from a point of honesty and being real about what some of your beliefs, prejudice, biases are, where they come from, why you learned them. I think if you take anything else beyond race, as we get older, we do a whole lot of unlearning. Young folks, when you get to like your 30s, you do a whole lot of that, right? But yeah, my advice is to always start from the point of truth and honesty and self awareness. And you'd be surprised what you can get accomplished just by digging into those things. I mean, if you know you come from a racist background, or if you come from where race was talking about a certain way, be honest about what those conversations were and what they taught you. And ask yourself, is this the kind of person that you really want to be? Yeah, I feel like there's a 21st century mindset and a 21st century skill set that Je kamer waait om. Hoe de everybody's fuck gonna kan je need kamer omwaaien? a mindset of empathy. I mean, we're going to be dealing with people, every color, flavor, every kind of human being ever born. We all have to deal with each other now because of the internet. Is je huis van, is je kamer van kartonnen dozen gemaakt? Nigeria, that's just the world. So you have to have a mindset of empathy to really try to understand where people are coming from. You have to have a skill set of listening. If you understand this conversation, you can talk to black folk and brown folk and Muslims, everybody else. So we're trying to confer a benefit to you. We're trying to make you better. It'll make my life better, but it'll make your life better too. Now, what charity are you supporting? Well, as some people can maybe see my T-shirt, it says "Support Black Journalists." Right? The lack of still Black journalists in most newsrooms is pretty appalling. What changed my life and what got me really on the right path in this business was being a member of the National Association of Black Journalists. NABJ is the largest minority journalism organization in the country. The development, the networking, job fair, internships, scholarships, what happens there has changed lives. You know, it changed a lot of people's careers. I mean, people like you, Van, and everybody you want to think of, Roland Martin, Soledad O'Brien. It's just a number of people, Michael Wilbon, that are a part of this organization and have been able to build legacies there. And so it's on us to, again, usher in this next generation of young journalists who, I get it right now, feeling really discouraged when they look at not just what a lot of newsrooms look like, a lot of networks look like, but also we're under the under the shadow of a pandemic right now. So there's a lot of journalists who have lost their jobs. A lot of companies are downsizing. They need a reason to believe and to be in this business. And so NABJ has done so much for my career and continues to do that for others. So that's the charity that I support, and the organization that has changed my life and that of many others. Well, listen, I second that, third that, and fourth that. NABJ is a beautiful organization. I've got groups I want to support as well. But what I want to say to you is just thank you for your light, for your leadership, for your courage, for your entrepreneurship, for your T-shirts and all that type of stuff. Make sure to support the sister businesses, and let's keep this conversation going. Much love to you. Thank you, Van. This is a pleasure. Hey, this is nice. It's nice rap song. I got good news for you. I got bad news for you. Little baby. The good news is that people are activating all around the world, all across the planet for change. That is a powerful moment. Here's the bad news. Unfortunately, this is not a one answer fixes everything situation. We're talking about systemic problems, which means it's not just one law or one person. You need 360 degrees of change to shift to get the outcome that's right. But we can get there if we keep talking, if we keep working, if we keep building. And if we do that, we can reshape America. That can be done. It's been done in the past. We can move the whole world in a better direction. So I hope that your cell phone right now is full of screenshots of these tools that we've been trying to give you to continue taking action from this virtual town hall. When this stream ends, the conversation should not end.
We got to keep pushing. We got to keep going. We are in an important moment in history. And what you do is going to determine the outcome. 2020 is going to be talked about for 20 years, 100 years, maybe 1,000 years. But the future's not written. It's up to what you and I do and what you and I decide is going to happen. So I want to give a special thanks to the powerful voices that we've had, Elaine Welteroth, Killer Mike, Jamel Hill. Make sure you visit 50percentpledge.org to learn more about the power of money. Also visit my organization, reformalliance.com. We're trying to make a change. Let's be about it, not just talk about it. I'm Van Jones. Hey. Ik ben met... Ja, dat was hem, jongens. Nou. Oh, ga je stoppen met streamen? Nee, dat niet. Maar ik ga wel uit deze Party Royale. Oh. Tegen de grootste sweats ooit. Ik heb de beste aim, maar ik kan niet meer shots raken. Let's go. Hé, maar wie is er aan het kijken dan? Ik Hier, moet je mijn lokker zien. Nou, wat gaan wij doen? Is mijn... Voor mijn boeken. Ja? Rond 2 uur in de avond. Ik haat mijn leven. Waarvoor? Oh, deze guy is me safe hier. Ik heb hier een 16 euro kaartje liggen. Maar waar, dat weet ik niet. Maar dat is waar. Ik haat mijn leven. Ja. Nee, hij draait zich 1 keer op en natuurlijk heeft hij een gouden tag. Waarom zou hij dat niet hebben, hè? We the people. Kom anders duo's. Nee, oké. Ja, kom dan. Ik zet hem even open. Want zo te zien accepteer je geen vriendschap niet. Ja, wacht even man. Kom. Deze kan ik wel. Oh, ik kan deze. Kankerij, man. Oké, wat is jouw naam hier op Epic dan? Marok SP15. Marok met een K. Dus schrijf het met een Marok S. SP, Nee. Ik weet, het is een koude domme naam. Nou, ik kan niet vinden man. Gewoon 10. Dan 010? Nee, gewoon 10. Ja. Gewoon 10. Ja. Kom maar, Jesse, mama. Shit. Hé, hoe gebeurt het nou? Oh ja, ik heb dat eens even mee gekund.
enige die wat ik nog heb. Un loker, hè? Ja, kom maar goed plan. Overigens die wordt niet opgestart, want hij wil het even niet doen, maar... Nou, dat heb je wel eens. Ja, toch. Shit. Neem voor dat weet Ja. Ah, wacht, ik nog wel even. We moeten even inkomen samen. Daar heb je. Deze. Gino. Gino Pieter Mai. Ja, het is hot. Hey, dit is wel een hot drop, hè, maar ja, fuck it. Ah, shit. Ik ben vergeten mijn shit dicht te zetten, man. Nu gaat de hele fucking lobby voorkomen. Heel let op. Daar heb je. We gaan ze allemaal nakken, oela. Dat is niet zo handig. En is dat niet handig? Iets Oké, deze motherfucker ga ik even pakken, want die begint dit op mij te snijpen. Als een of andere mogol. Idioot. Yes. Nou, ik heb er één dood. Ik heb er nog een. Zo, had nog bijna. shame. Ja, ik moet even een medkit zien te vinden, man. Ik heb 1 schot nodig, dan ben ik dood. Hoe dan? is niet echt goed wat kennen. Nou, dan gaan we. 1, 2. Ja. Hij komt naar mij toe nu. Ah, ik heb hem. Gewoon met die flare gun. Ik heb hem gewoon gepakt met die flare gun. Ja, dat hebben we goed gedaan, hè? Deze is van... Eerlijk, zag je dat? Ze kwam ook nog van 2 kanten. Gekke shit.
4. Nou, ik heb er ook 4. Lekker. Volgens mij heb ik heel lezen gewoon uitgemoord. Deze weet ik niet. Ik denk dat ik weet het ook wel niet. Jezus, kankerblinde vink, jongen. Ja, als ik nu nog iemand tegenkom, ik ben Eerst gewoon... kende ik dit zo. Mensen kunnen op mijn blazen en ik ben dood. Mag dat niet, hè. Oh. Tuurlijk, en dan komt zo'n wagen hier ook nog, ja toch? Oké. Ja, dat is Ik ben niet achterlijk. Loop door, loop door, loop door, loop door, loop. Maar ik snipe deze motherfucker wel even. Oh. Ik snipe hem met een AR. Let's go. Je weet gewoon wanneer je twee skins, twee OG skins als OG ziet. Je weet gewoon dat je gewoon keihard weg moet rennen. Volgens mij weet ze gewoon dat ze niet kunnen winnen. Weet je hoeveel kills jij? Jij hebt nu 8. 8 kills, ik heb 6 kills. Weet het. Let's get it on, man. Lekker gewoon even een 20 bommetje knallen, jongen. Jongen. Wie zei doe je? Ja, dat was een klein tegenstand. Perfect timing! Wauw! Wow, echt heel logisch. Kango. Kijk, en ik ben live hè, ook nog. Dat is best knap. Hey, ik zie iemand voor mij, wacht even, die ga ik even snipen. Ah joh, rot op man. Hey, hoorde je dat ook? Je hoort eerst die snipe, pam, en dan... Dat vind ik mooi. Hier is een medkit hè, ik weet niet of jij hem moet hebben, maar... Heb jij nog niet die kan stekken? Ik heb er al 6 man. Ja, die liggen daar ook. Ah, we hebben 9, ik heb 9 kills nu, let's go. Lekker man. Ik ga sowieso 10. Jezus, Ik ga er sowieso 10, ga ik sowieso al redden. redden. Weer gedaan. Snap je dit? En waarop? 11 ook wel. Als in één keer alle twee voor me staan. Nee, hey, hier zijn die motherfucking marauders en die haat ik. Hey, wacht even, deze ga ik snipen, hey, let op, let op. Jeus man. 3, 2, 1.
allemaal, hè. Ik had ze allemaal. Ik had ze allemaal, hè, wist je dat? Bro, mijn ouders zijn net henchmens, maar het is van de hele tijd. Hé, maar ik had ze gewoon allemaal gewoon. What the fuck? Hoe dan? Hé, nu worden we gegeten door iemand anders. Wacht even, volgens mij zie ik hem. We kunnen heel lazy aan, maar ik kan heel lazy aan, maar niet echt een paar bereiders. Hey, and Smiley, what's up, man? Smiley, I mean. Nee, hij heeft mij... Ai. Hoe dan? Ja, hij gaat mij afmaken. Wat? Welcome to the stream, SN Smiley. I don't know what language you speak. Sorry, but I'm gonna leave. Well, I speak English, but I don't know for you. It's all good though. I speak Dutch and English. 2 languages. Ah, niet slecht. Ik had toch 10 kills, hè? Of niet? Oh, 9 kills. English, people were speaking a different language. Yo, don't forget to leave a like, hit that notification bell. You know how we do. Laat je even lekker een OG skin checken in mijn handen. Red Nose Rainbow. Yo, I appreciate it, SN Smelly. Appreciate it. Welcome to the family, Shay family. Let's get it. This the safe squad, man. Let's get it. Oh. I'm gonna take this one. Nice. Oh ja, Mr. Flex en alles. Ik heb geen skins om te flexen. Nou, ik doe. Ik ben maar van wat nog verder. Misschien meteen langs keer is. Ah, dit is gierig. Geen internet voor mama. Ik ga een rek spelen. Let's go. 593 subscribers. Let's go. Kankerlijden. Maar ja, zo tryhard ben ik niet, toch? Ja, met de Black Knight is Nou ja, ben je dan tryhard? ja, tuurlijk. Ah.
Man. Dat noem je gewoon OG, snap je? OG, vanaf season 2. Ik kan het wel tryharden. Dat is niet veel. Kijk, OG's kunnen altijd tryhouden als ze willen, snap je? Er zijn wel veel mensen hier. Maar ja, des te meer we kunnen killen, snap je? Juist dan. Keep that same energy. Er zit ook gewoon in twee hele aparte gedeelten van Levi, hè. Gewoon ik zit in de week 1, jij zit in de week 2. Zo moet het ook. Ik neem gewoon letterlijk, ik heb nu gewoon letterlijk geen vriendin bij me, alleen maar Ik zit wel goed doen. Ik ga mensen nou even opzoeken. Snap je? Eerst deze keer even openmaken hier zo. Kanker op, man. Yo, schapengang. Dat is goed, jong. Kom op. Is goed, koekenbakker. Hij is net een skulltrooper. Get the fuck out of my face, boy. Fuck doe jij dan? Hier, bitch. Ik heb al 2 dood. Hey, welkom in de stream, Schapengang YouTube. Nou, niet vergeten het blauwe duimpje achter te laten. Even abonneren als je nieuw bent. En ja, belletje aantikken, dat is heel belangrijk. Gewoon even heel snel. Is toch gratis, dus Teringzus. ja, precies. Ja, dat was Dustin, Ja. jongens. Wat heb ik? Oh, ik haal deze weg. Nee, ja, ik haal deze weg. even een big pot in. Nee. Kom op. Oké, laat je kop zien dan. 1, 2. Pauw. Ongelooflijk. Oké, 1, 2. Ja. Ja, lekker holen. Ja, Jeez, wat een kanker hoerenspel is het. Ongelooflijk. Hé, maar zie je, zo spelen OG. Begrijp je? Ken jij Nas Nas? Ja, die ken ik. Hey. Hij was gewoon 2 seconden, boem, gelijk knock. Heb je hem als vriend? Ja, die heb ik als vriend, ja. Ik speel op iPad. Ah, speel je op iPad, dat is wel ziek. Dat is wel lauw, man, dat vind ik wel leuk, omdat is dat heel leuk, hè, dat jij dat doet. Stuurt mij nou weer een bericht, godverdomme. Ik denk dat hij hier geland, hier is nog. Als ik van zijn teammates en iPhone 11 mag geloven. Yo, even serieus, kijk dan waar dit... Kanker, mag hij niet spelen. 1v1 iPad player vs Nas. Nas. Hey, dat Er is wel zo'n vis. ik denk niet dat het gaat werken, maar oké. Dat is wel een lekkere vis hoor. Ja, een makreeltje. Of een tonijntje. Wauw. Godverdomme, je mist alles. Lekker man. Zo, what the fuck, hey. Kijk hier. Ik zie dat niet. Holy shit. Lekker man.
toe werkt die edit, bij mij ook niet, hè. Wacht op. Heb jij Insta? Nee, ik doe niet aan Insta, man. Sorry. Maar heb ik wel, maar dat is persoonlijk. Begrijp je? Privacy. Dat is privacy. Kan. Dat zou best kunnen. Als jij dat wil doen. Hallo? Hey. Hi. Hi, is alles goed? Ja, met jullie? Ja, gaat helemaal toppie. De top. Topper de toppie. Topper de toppie. Oppertoppie. Begrijp je? Nee, gaat het niet goed? Ben ik heel zielig? Godverdomme. Ten eerste, ik heb een onstoken oog. Oh, ja, dat is niet lekker. Nee, is niet lekker. Nou, dan moet jij ook niet met de vinger erin lopen prikken de hele dag. Begrijp je? Ja. Dan krijgt hij dat, hè? Ja, dat jeuken doe je maar lekker in je eigen tijd. Nee, grap. Ja, wat hoor ik? Oh, dat is een haai. Hé, hier, ik heb voor jou een shield, hè? De ping, wing, swing, ping. What? Dus ik, Nas en iemand anders. Ja, ken je die? Het is een YouTuber. Deze guy, die boot heeft gewoon weer stil. Nou, dat noem je een haai, hè? Ik, hoeraai. Zo heet hij. Hier, teringbeest. Godverdomme, ik haat als ik in het water zit, hè. Daar kan ik gewoon niet tegen, jongen. Die zat op mij te lopen zitten. Oh ja, daar. Ik heb hem. Ja, hij is bijna dood, deze motherfucker hier. Ja toch, altijd moet ik ook nog gewoon gelijk. Fortnite weet je niet. Eentje is bijna dood, hè? Denk die. Fuck. Hey, schapengang, man. Ik ga ook even jou abonneren, ja? Even kijken.
de arena deur eruit gehaald. Zonde. Wie speelt er nou arena trio's? Ah, Black Knight hier zo. Ja, toch wel lekker man. Mijn YouTube naam, oh ja wacht, ik ga even kijken. Yo, ik ga even naar de wc. Ja, jij even naar de wc. No. Oh, dit. Ik ben terug. Ik moet een nieuwe positie. Over jou dan? Nee, toch maar. Commanders duursquad vol. Even kijken. Ken je deze tijd nog dat wanneer deze uitkwam, iedereen deze gedeeld meedeed? Hey, wacht even, ik ga even wat pakken. Skin, met natuurlijk het nummer 16 aan.
Nou, godverdomme. Ja.
Nee, ja. Nee, ik kan leren, hè. We zijn weer, oh shit. Geen Hey, dus. Ja. We gaan de gei eten dan? Ik weet het niet. Ik Nee, denk ik weet dat ook ik nog weet niet. wat je zo gaat doen. Oké. Even kijken tot hoe laat ze open zijn. Ja, dat is goeie. V-botens. Ja, toch. Een V-botens. Een boot vol vee. Begrijp je? Ja, doe je zeg. Kippen erin, koeien erin. Alles erin. Paardengaten erin. Oh, ja. Dan ga je maar gewoon eerst een kankerklapje zo. Hier is een paardengaat. Hoi Anton Mardini. Welcome to the stream. Niet vergeten. Een blauw duimpje achter te laten. Even abonneren als je nieuw bent. Even belletje aantekenen, want dat is heel belangrijk. Begrijp je? Dankeschön. Op naar de 1000 subscribers. Begrijpen, Hey, aan de kant, ja, hè? Zeg maar. Hey, wat met dat precies hier? Wow. Ja, is dat zo dus? Bemoei je er niet mee, hè? Moet Nee, ik je nou ook even helpen dan? Nee, hele hulp bij Oh. nodig. Zo je de tyfus in. Ja, hij sluit om 8 uur. Nee, ik ga geen veebotje meer bestellen. Nou. Stata! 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 Hey! Tatar! Een statar! Skeer de Ik denk tatar! dat het een sterretje gaat worden, man. Dan heb ik ook een voucher bij hun. Een voucher? Leven. Ja, als ik bestel bij hun, dan krijg ik nu een voucher. Wat krijg je dan? Gaat Ja, stuk na pizza. 5 keer bestellen krijg je gewoon een voucher met zoveel procent. Dus dan kan je uiteindelijk waarschijnlijk voor 5 of 10 euro. Waarschijnlijk heb je dan een voucher. Weet je. Ja, toch lekker. Ja, dat is toch mooi meegenomen, weet je wel. Mooi meegenomen, hè. Allee. Ja, dacht ik toch. Dacht ik toch zo. Jongen? Jongen? Jij bent jongen? Jij bent een hele vette jongen. Jongen, dat is niet zo goed. Je kniggelt Nederlands, praat in. Hey. Hey. Zo, what the fuck, nee. Ik schoot alles mis. Lekker man.
Nu bitch. Fuck you. Oh, dat ga je ook. Hoppa. Zo doen we dat. Opgeruimd, er staat net een tjus. Ja, maar waarom komen deze kankerdieren hier? Dat heb ik ook niet. Echt. Je dikke kankermoeder. Thanks. Met klit. En met den klittentje. Nee, die heb ik al. Thanks. Neem zelf maar een, want die heb ik goed nodig. Hey, neem die shit, neef. Neem die shit. Maar epic is epic. Met Bunny Kaloes. Wat? Bunny Kaloes? Oké. Dan ga ik je even toevoegen zo. Dan kan je even... Wacht, dat kan ik nu ook doen, hè. Bunny. Aan elkaar. Nee. Ja, dus. Hey. Koekwouw. Hey, ik ga het hele fucking gebouw in de fik steken. Let's go. Nou, ik hoor mensen hier, hè. Oh, shit. Ik heb gepoest en ik heb geen shotgun. Jij gay push. Bitch. Gelijk doen, gelijk. Wat is er dan nut van? Papa Joey, ik heb een kill. Ja, omdat ik het bij zijn mattie heb gedaan. Denk ik. Ik heb een shotgun van Diamond, een blauw tech of zo. Wat de... Ik ben er ook genoeg. Ik ben een comrade blokje. Waar is die? Hij is wel low. Volgens mij zit hij nog hier. Hey, wat? Holy shit. Nu, bitch. Ja, wie was faster? You or me? Piece of shit. Fuck aan hem afgeven. Nee, nee, nee. Nee, nee, nee. Die moet ik niet hebben nu. Kankerhensmens. Marauders. Eén schot dat ik met dit is. Ga me even snel rebooten. En dan gaat hij even snel. Gewoon de kant op. Even snel. Ja, echt snel. Nu alleen nog geen real life te doen. Vind jij jezelf goed? Nee, man. Jij wel? Zoveel geluk. Nee, dat is geen geluk. Dat betekent gewoon dat ik goed ben. Snap je? Je neemt dit. Maar ik moet nou even een fucking medkit zien te vinden ergens, want hier, pak dit.
denk je dat je voor mij 1-1 kan winnen? Ja, maar natuurlijk. Maar je moet tegen mij eerst 50 euro betalen voordat ik tegen jou 1v1 ga doen. Niet dus. Denkt diegene dan? Ja, denk je dat ik ben rijk of zo? En denkt diegene dat ik Tuurlijk, tijd joh. heb voor iedereen dan? Hè? Even 1v1. Dit doet mijn tijd, hè? Snapte? Wat moet je anders doen? Hey. Ben degene op mij te lopen te schieten, kut. Jij gaat gewoon dood, dat weet jij wel, hè? Bam, begrijp je? I hit those. Oh, die niet, oké. Nou, die wel. Bitch. Here. Fuck out of my face. Stupid. Ik heb iemand en ik neem mee. Ik- Op zijn stinkt wel, dus kun je me even helpen. Ik heb al 6 kills, hè. Ik weet niet hoeveel jij er hebt, maar... Ik heb 0, maar ik heb er 1 voor mijn schouder. Lekker man. Hier, pak dit, hè. Laat mij hem snijpen, hè. Oh my god. Hey. Hey, wat de fuck ben je aan het doen dan? Hallo? What the fuck, gek? Ah, ja. Ik weet niet wat de fuck je aan het doen daar was, maar... Weet ik veel. Ja, ik hou niet van die fucking bursten. Ik snap ook niet waarom ik daarmee aan het schieten was, maar oké. Ja, precies. Ja hoor, helemaal goed. Helemaal hartstikke mooi. Verschrikkelijk goed. Het is zo lelijk dat het Ja, zelfs dat mooi zei ik toch klinkt. ook. Hey, het is zo Verschrikkelijk lelijk goed gewoon. dat het zo mooi klinkt. Begrijp je? Gewoon zo lelijk dat het zo mooi is. Zo lelijk dat er gewoon een nieuwe categorie voor verzonnen moet worden. Nee, Oh ja, jij zegt ook niet even dat je een launchpad hebt. Ja toch, lekker man. Lekker bezig jongen. Kijk wat hier te halen valt. Oh, ik weet nog die tijden dat je gewoon wanneer in season 3 of zo gewoon een scope van de Ja, precies. Ja, dat vond ik ook. Ik ben gewoon beter dan iedereen. Ik heb Nee, zo hoef ik niet eens. Kutwapen. En nu als je scope ben veel. Ah jongens, hoe ik heb gedaan. Ah, begrijp je. En een paar scope kom ik elke dag tegen je jongen. En nu slaap ik scoort even helemaal de deur tegen. Als je Black Knight tegenkomt, hij did it. Begrijp je. Eerlijk, geef toe hé. Als je een Black Knight tegenkomt, dan maakt hij af. Of niet? Manson? Wie is dat? Marilyn Manson? Hey, dat vind ik ook lomp hè. Als je in één keer op die fucking campfire staat, ga je in één keer dood. Ga je in de fik? Nee, wat de fuck is dat voor onzin? Ah, troep. Tegenhuis. Ja, staat ik er alleen voor. Want, ik ben nou niet echt in de buurt, snapte? Nee, dat zie ik ook wel. Allee. Dat heb jij wel eens hè.
al zou jij in een Devlin zitten, zou jij denk je halen. Tuurlijk zou ik het halen. Zie je die sniper of niet? Hij hit those. Bam, headshot. Ben ik mod? Ja, dat ben jij, jongen. Begrijp je? Iedereen die naar mijn nieuwe subscribers zijn, die worden mod. Allemaal moordjes. Komt er nu pas achter, zegt hij. Ja. Allemaal moordjes zijn jullie. Wie ben je aan het schieten dan? Ze hebben op een henchman lopen te schieten, joh. Godverdomme. Ze schieten op mij, ik schiet niet op hun. Ik Ja. schiet terug. Ik heb alweer 7 kills, hè? Let's go. 2, allee. Allee, 2. Ik heb er maar 2. Zo. Heb je voor mij een paar rocket. Een paar rakethuisjes. Een roket. Nee, geen kroket, een raket. Ja man, 10. Begrijp je? Begrijp je? Ik ga je zo even toevoegen. Schapengang. Schapengang. Ik heb liever lam, ik heb geen schaap, ik heb liever lam. Ja, ik ook. Lamswarmer. Snapte? Je weet het. Hey, ik zie een lama, nee. Oh nee. Of gewoon kalkoen of zo. Ja, een dikke kalkoen. Snap je? Die zo. Precies. Jullie begrijpen me. Koele. Of een kleine lam. Of een kleine koe bedoel ik. Een kleine kalf. Nee. Nou, kalfskroket vind ik best lekker. Begrijp je? Nee, de kalfskroket, hè. Ken ik al een paar van op. Jij niet dus? Ja hoor. Ja hoor. En er zijn nog maar 4 mensen over. Snap je? Kijk, zo makkelijk spelen gebruik jij hem, hè? Nee, je kan... ja. Mom. Ja, ik ben een goede teamtrader, of niet? Snap je? Ik pak alleen alle kills af, maar maakt niet uit. Waar zijn ze allemaal, joh, de teringlijst dan? Om het te verstoppen weer hier zo. Hé, moet je een sniper hebben, daar ligt er een. Ik doe solo tegen duo en er zijn nog 4 mensen en ik heb 7 kills. Hé, Anton Mardini. Lekker man. Ik heb ook 7 kills. Er zijn er nog maar 3 over. Bij ons. Misschien zitten we in dezelfde... Hé, hallo, misschien zitten we in hetzelfde potje als ons, hè? Ja, Anton Mardini, hij zegt hé, ik doe solo tegen duo's en er zijn nog 4 mensen over en ik heb 7 kills. 4 mensen naast hem of 4 mensen in totaal? Ja, ik denk. Anton zit je zo. Ja, wacht even. Ik moet even... Hier loopt hij niet maar door. Dat is een... Oh, laat maar, van de rubber. Ja, jij gaat dooddeuren, hè? Dat ga ik je alvast vertellen. Moet je deze hebben? Nee, ik ook niet. Hey, kom ik even lounge split, hè? Ja, niet hetzelfde potje. Oké. Zou al lauw zijn. Hey, volgens mij zit ze daar, hè? Hey.
shit. Jij bouwt precies voor mij weer. Ja, what the fuck, waar is die? Oh, hier. Acht, Ik ga dit eens kanker zo door die vuur, hè. Ik ga hier in het bos, hè. Godverdomme. Precies door die vuur ging en denk ik dit is, hè. Ja, wel 8 kills weer. En nog 1 over, hè. Nog 1 over. En die zit daar. Surprise, motherfucker. Ah, ik zie hem al. Ja, hij zit daar. Op het dak. Hier is hij. Kijk hier. Ik heb hem gehit, 105. Finish hem. Nee, ik wou kanker no-scope doen. Fuck. Hij is bijna dit is eens en one shot is die. Doe snel, hij gaat healen. Ja, nog 1 keer. Boom. Lekker. Hey, deze was netjes, neef. Ja, ik hou ook van die, man. Heerlijk. Hey, maar ik wou switchen naar mijn sniper. Toen wou ik, want hij stond precies recht voor me. Toen wou ik hem no-scope. Maar toen had hij bijna een keer. Snap je? 8 kills. Let's go. 1 assist. Ha. Ik ben wow, 15. What the fuck? Oh, wat hij zegt hij dus. Ja, hij is niet helemaal lekker. Doe er maar nog 15 bij, hé. Snapte? Oh, wat? The fuck? Ja, eerlijk, die is goed toch, hé. Doe er nog maar 15 bij. Echt, hè? Snapte? Even back to lobby, hè. Ja, het was een mooi potje dit. Mooi potje. Easy claps. Snapte? Alleen vies dat ik, dom dat ik zo stoer wou doen met die sniper. Maar anders had ik hem. Als ik al mijn shotgun in mijn hand had, had ik hem gelijk. Snapte? Maar ja, we got it. Dus. Hoeveel solo wins heb je eigenlijk? Hè? Weet niet. Een stuk of 20. Denk ik. Ik ga even kijken snel. Heb je me geëd? Wacht even, ik ga je even edden. Wat was het ook weer? Schapen... 17 solo. 17, oh ja. Duo 26, squad 31. Wat gebeurt er, joh? Hey, heb je ook gewonnen, Anton Marti? Lekker man, GG's. Hey, maar Schapengang, wat is jouw naam? Jouw epic? Invite mij, heb ik jou in mijn vriendenlijst dan? Mag ik eerlijk zijn? Ik wil een keer een 1v1 tegen jou. Ik heb namelijk nog nooit een 1v1 gewonnen tegen een OG. En waarschijnlijk hoop ik dat dit nog is. Ja, maar dat willen zoveel mensen. Dat gaat het niet worden. Snap je?
Bang dat ik verlies. Ja, vooral op de live, dus happy. Ik zou rustig gaan. Kijk, dan moet ik altijd deze keer aan gaan doen dan, snap je? Is niet goed. Pelikaan, man. Nee, flamingo. Flamingo. Pelikaan, flamingo zijn allemaal fogo. Ah, je kan alleen nu niet online? Oké. Oh, ik wil gaan gewoon met domme skins, hè. Ik wil gaan met deze skins van. Gaan we met domme skins spelen? Heb ik een OG skin? Ja, natuurlijk heb ik een OG skin. Kijk. Ah, ik ben straks terug. Zie je later, grap. Doei doei. Hoi. Ja, doe het goed. De groet aan de voeten. De groet aan je voeten. De groet aan de voeten. De voet aan de groeten. Ja, dat is van Dustin. Dat zijn de mooi, mijne, kut. Dat zijn mooie vogels. Dat zijn mooie Dat is rustgevend, weet je wel. Dat zijn godverdomme mooie vogels. Er zijn dingen die rustgevend zijn, maar daar valt dit niet onder, hoor. Niet? Nou. Nee. Hoor je dat nou, jongens? Nee. Ja, sorry. Ik bepaal het vogelgevoel niet, dus ik mag zeggen wat ik wil zeggen. Is dat zo? Is dat zo? Ik heb ook mijn eigen mening, we zijn hier in Nederland. Nee, in Nederland mag je geen mening hebben. Zo, we hebben al 6 likes, jongens. Lekker, man. Lekker bezig, joh, grappies. Snapte. Waarom kan ik niet dansen? Wij gaan naar de winning spot. Is right here. Ja. Ah, er gaan best wel een aantal bakkers naartoe. Nou, Marco is... weg. De goed aan je voeten. Marco, Marokko. Oh ja, zo. Ik heb geen skins en ik speel keyboard mouse. Oké. Nou, dat is heel speciaal als jij op een keyboard mouse speelt. Maar ik begrijp je. Keyboard en mouse. Dat bedoel je waarschijnlijk. Even kijken. Oh. Oké. Nou, dan kunnen jullie even wat leren van de boss. Koekenbakker.
Je ziet hoe het moet. Happy. Watch and learn. Upgrade of weapon, ook nog. Ja, even een blootje bestellen met, bij Donner. Of die ster. Een blootje donner. Blootje bij Donner, jawohl. Eens even kijken. Ster. Ik moet ook even kijken op internet hoe laat ster open is. Waar de fuck is dat ding nou dan? Zie je? Ja, het is 8:05. Als ik nu nog bestel via de ster, moet het nog wel lukken, toch? Dus, Tuurlijk. $100 steen en 100 haat. IJzer. Hoe de fuck ga ik dat krijgen? IJzer kan ik hier krijgen. menus. Stermenu. Geserveerd met broodje. Ja, oh, kijk, moet ik hem wel goed nemen, zie je. Ik heb bijna kebab genomen. Is jouw vriend geliefd? Wat zegt hij nou allemaal? Koekenbakker? Oh. Gaat wel helemaal goed. Gaat hij wel helemaal, Alles snor. Maar natuurlijk is mijn vriend geliefd. Denkt jij dan? Kut. Ja. Dat is mijn vriend Dom, ja. natuurlijk niet, hè? Godverdomme. Oh, wacht. Laat ik nog een bakje saus erbij nemen. Een bakje saus. Oh, ja. Verse saus. Ik zie niet geen ene steen hier. Oh nee, ik doe dat juist niet omdat ik hier saus heb. Kankerezel. Ja. Ik deed met een voorbedachte reden. Bedacht voor de reden. Maar nou, ik heb nog niet eens een biertje open. Nou, kom op. Ik heb er 8 op. Nee. Ja, dat geloof ik wel. Nee, ik heb er 3. Oh. Moet jij niet even je cheeseburger gaan bestellen dan? Nou, ik gisteren... nee, gisteren had ik zwaar, maar... Zwaar mattentje. Die dag daarvoor had ik wel cheeseburger. Begrijp je? Ja, ik weet nooit wat ik moet eten, nee. Het is gewoon verrot, eerlijk. Ik heb geen vrouw die je zo lekker kan koken. Niet oh ja, wacht. Was maar een feest. Ja, mijn moeder kan wel lekker koken, daar niet van. Maar dat doet ze ook niet zo vaak. Snapte. Hoe oud ben jij? Ik ben 85.
is knap, hè? Dat ik 85 ben. Knap, hè? Ja, dat is verdomd knap. Een 85-jarige gewoon dit kan doen, zo. Begrijpt, hè? Oh, we zijn een beetje vast, hè? Zo. Die edits zijn, die werken af en toe niet, man. Echt inklikken, zo. Dat werkt er niet. Nee, ik ben 30 jaar, hè? Dat is echt. Met die tijger. Liar, liar. Nee, grappig. Doe niet tiger als je pussy bent. Oké, ik ben 12. Oh, nou. Welkom, 12-jarige Anton Mordini. Anton Martini? Nee, Mordini. Ja, ik maak maar van. Anton Martini. Hand in de martini. De hand in de martini. Aha. Ik ga even gewoon de hand in de martini zitten. Lekker dan. Ja, het is koud is ijs. Maar ja, ik ben nog niemand tegengekomen hier, dus ik weet niet. Ja, het is koud is ijs. Is dat zo? Maar ja, cold as ice. Kijk hoe dit dat ook zegt, hé. Mijn voornaam is Anton, achternaam Mardini. Dus noem mij Anton maar. Oké, Anton. Laat hem duidelijk. Hey, Soufiane, NL 070. Mag ik meedoen? Ja, dat mag. Als jij mij als in de vriendenlijst hebt, dan mag dat, hè. Hello, wassalamu alaikum. Yeah. Dat was kortsluiting, sorry. Aha. In je hoofd of? Nee, grapje. Nee. Nee. Hoe heet ik op PS4? Ik heet Shave 801 OG op PS4. PS5, PS6, PS8, PS9. Alles. Begrijp je? Dan? Hoe bedoel je? Ga je dood dan? Nee toch? Ik besef wanneer de PlayStation 4... Ja, dat is waar. Ga dood dan, hoerenjong. Als er PlayStation 6 komt, dan is het pas als ik 40 ben, dat weet ik zeker. Deze ziet eruit als een halve katmes of zo. En Xbox, de nieuwe Xbox is gewoon een gaming PC geworden. De PS6 gaat er een full nieuwe van maken. Yes, that's how the fuck we do this, man. Yeah, fuck up, back to the lobby, bitch. Thank you. Come again. Zie, ik nak ze gewoon alsnog met deze skin, hè. Optieven. Try hard, motherfuckers. I'm the real tryhard here, bitch. Hey, iemand, schrijf mijn naam even in de chat alsjeblieft. Wil je boxfight? Hey, gamevrienden, ik doe dat niet. Sorry. Want you're gonna get wrecked. You're gonna get wrecked. You know that? That's why I don't do that shit. You're gonna get wrecked. And yeah, oh shit. Tuurlijk. Shit, waarom plaats ik 2 fucking launchpads? Oh. Motherfuckers daar lopen. Maar ouders. Geen zin in. Haha, jij rekt mij, grappenmaker. Kom maar, 1v1 wordt gejantje. Geen, weet je wat dat jantje betekent, koekoos? Betekent als je 3 keer achter elkaar wint. Dumbass.
kom je waarom zeggen dan 5-0? Voor mij. Stupid. Are you dumb? Stupid? Or what? Huh? Huh. Play me like a dummy, like bitch, are you dumb? Ja, in principe is het gewoon een normale drone, maar dat maar één is. Het is gewoon precies hetzelfde als de andere seizoen 5 of zo, maar nu is er alleen maar eentje. Oh, is dat zo? Wie is Remco? Ik durf geen 1v1. Nee, ik doe geen 1v1. Dat is een verschil. Daar heb je. Ken ook. Je durft het zeker niet live. Weet je, vaak iemand live heb gepakt ook. Dus daar heb je. Ik hoef mezelf niet te bewijzen hoor. Huh. Zie jij jezelf als een goede OG of als een slechte OG? Als een hele slechte. Die altijd laatste wordt en nooit kills maakt ook. Begrijp je? Nee, hij kan echt niks. Hij kan echt niks. Heus niet bijna een 20 bom gehaald. Nee, nooit kills gepakt zo. Je aim is fucking potato. Ja, je zus ook. Oh yo. Begrijp je? Ik wil vast ook hoor. Die zuigt alleen aan potatoes. Ja. Begrijp je? Die kuikenkergers. Kergentje. Potato kerg. Nou, kerg, weg. Kerg weg kerg. Op de. Nou, dat is pech. Kerg weg. Nou, heb je die teringlijst ook weer. Wat heb jij voor een leider? Hey, zo, what the fuck was dat? Nice! Gewoon no-scope, nee. Ah, Bondi en Mac, laat je bek zien, kom. 1, 2. Het is een neef, snap je? En hij zegt ook nog, mijn aim is... Hey, jouw zus, jouw kale zus, snap je? Als je zegt dat mijn aim slecht is, dan heb jij een kale zus. Ja, maar jij weet hè. Ja, die raakte hem wel. Kijk, zijn aim is keer. Daar heb je. Gewoon geen, je neemt ook gewoon geen shotgun mee. Oh fuck, ik dacht dat dit een shotgun was. Maar goed dat ik het nog net zei, hè? Daar heb je. Hey. Nee, maar nu wel. Ja, links van mij man, hoerenjong. What's up man, good boy? Sub to sub? Yeah, of course buddy. We can do that. Moet je even naar 600 mensen zitten ook nog even. Don't forget to leave a like. Hit that notification bell. Hey, jongens, ik heb nieuws. Het is weer aan het regenen. Dus ja, lekker man. Het is eerlijk mag zijn. Oh. Ja. Oh, we zitten niet in Spanje joh. Verrek man. Dat we in Spanje zaten hier. Ja, lekker mee. Ja, dat de Costa del Sol weet je wel. En, ja, dan denk je, Ja, Costa del Sol, bedoel je, begrijp je? Ja, het is eerder nu de Costa del Blanc, weet je wel. Want alles staat blank, begrijp je? Ik ben Nederlands, oh ben je Nederlands, lekker man. Maar jij weet hè. Iemand is Nederlands, oh shit. Ik ben Duits. Even kijken hoeveel die van kaas weet.
Iedereen weet wat van kaas. Ik heb gedaan op jou, nu jij op mij. Oké, wacht even. Kaas is een echt Nederlands product. Ja, Kom uit Gouda. De beste komen uit Gouda. ja klopt. Ah. Kijk, die Italianen die wilden ook wilden weer speciaal zijn. Hè? Dus die hebben een mozzarella gemaakt, je weet het. Ah, ik ben je 183 abonnee, Goodie boy. Wat is dit? Kid Koelie. Ash. Get it. Invite mij, please. Nou, hij staat gewoon open, hè. Je kan gewoon joinen. Anton Mardini, iedereen kan gewoon joinen, dus let's go. Nou, even wachten, hè.